lang ben je hem nog voort? En iedere zoon. 8 jaar alweer. Dik 8 jaar. Ik kwam hier met het idee om zo vol mogelijk vrouwen te scoren. Maar er is het wat bij blun. Ik ben namelijk de wierendschinkant. Is er een jongetje doet bij hem thuis kwam? Het heeft ze zelfs al weer even in. Je bent hier iets naar het boetenland verhuizen. Naar het auto-ongemak van je broer. Zo trouwens, ik wil heel graag wezen. Die riet hem zelfs te pletter maar in het dorpsfeest. En dan tienen ze de merken de ene broer van de oren inruilen. Ik kan haast wel een overdosis spa opbrengen. Wat is dat? Die heb ik nou net meer aan. Nou, als die juist best makkelijk hebt. Stel er niks voor. Ze is absoluut mijn type net. Nou. Wat van meneer hebben we hier? Ik ben dus hopelijk net overdrest. Wat nou, jongen? Zenuwachtig? Heerlijk. Fisk, met saus. Dat Omke net even mooi gaat. Nee, hij komt helemaal niet meer op te merken, denk ik. Ja, wees. Nou, het is wel goed met daar, jong. Nou, voorzichtig. Als net zo volle bloed meer in die alcohol. Hoe bist er al eens achterkomen? Als het jongen? Ik hier net toch dat het dat was. Van een zielvol mensen vertellen dat er vrede op die is. Dat is heel afhaan. Als die eerst er nog één opzitten, Dus. De zuster weer op?